D-Day joert in Lemmer voor de Scootsezielers. Maar het publiek ziet er van de morgen net. En eigenlijk weer het wel zonde, want we kregen dadelijk in de start een situatie waarbij Langwaar en Jouren dwars zitten waren er ook Grauw. En Grauw woers omheuga. Maar Langwaar die veer naar beneden en de protestvlaggen kwam dus bij Grauw in het wand te hingen. Dat wie ik bij Langwaar zat. En Jouren die moest wachten. Ken ik er nog wel tussen, want ik mij er net tussen, of het stadskort wie intussen al best. En dan met Grauw ik een beetje naar beneden. En dan kent het spul verder. Maar er wordt raast om het leven en de protestvlaggen die wapperen. Dan is het duidelijk dat het oorlog in de Scootjevloot is. Maar voor het oren wie het vanzelfs ik wel wat aardig dat de Jouwer en Langwaar zat dicht bij elkaar in de buurt zitten. Want dat zijn de beide kampioenskandidaten. En dat je dan alle scootjes joggen, de roer die prachtige IJssel. Maar dan weet je dat er ruimte genoeg is om een kant uit te gaan. En dat je dan zat dicht bij elkaar zitten. Dat maakt het voor dat beetje publiek dan ik weer heel mooi. Langwaar voorlopig voorop en de Jouwer daar voorlopig achterom. Maar het skilde net zo heel vol alweer. Want het zie je het alweer heel dicht bij elkaar. Die scootjes die elkaar het leven maken. Als zei het Dirk-Jan Rijenga, nou, doe hies me er wel even wat jij ertussen lezen kan, want doe lijst hoe de verkeerde kant. Maar dan gaan die scootjes weer naar beneden, naar de dikta. En wat zullen we dan? Dat Snitsik naar voren komt. Die komt mij was einde voren. Die is tred en viet. En achter Jouren en Langwaar. En dan maar eens zien hoe het verder alweer uitkomt. Daar komt Jereveen nog om de tonnen. Daar komt Grauw nog om de tonnen. Daar komt Ljouwert nog om de tonnen. En dan weet je dat het hele veld van 14 scootjes aan het gang weer. Nou ja, hier is Gerhard Pietersma met het Jennewaalse scootje. Alles of niets, dat weer joert hun WhatsApp. Hij had er net een reving, ja, maar hij kwam dus achter in het veld te lonen. Want hij heeft vissen te volle lijst van de vrije Huddewien, die te stier 5-6. En Langwaar hier dat volle minder al hier, die ik nog wel wat les. Bleef voorlopig voorop en dan zit de Jouwer er al heel dicht achterom. En dan zien ze hoe dicht kunnen wij bij Langwaar komen. Maar die worden zo gauw mogelijk verslaan. De Jousters die roeken het kampioenschap. Sure, hij kan volle heuger als Langwaar. Want Langwaar had volle meer laaien om Oerijn te bluwen en Sanon aan de scoort loslitten. En dan kom je er net aan te passen. En dan is het duidelijk dat Dirk-Jan Rijenga hier op die IJssel maar aan een overwinning aan het bouwen is. En dat die Langwaarders die het Azes een beetje in beeld komen. Dat die voorlopig maar ouwachtje matten wat er achter haar bad. Ja, daar ben ze in de vierde. Maar daar gaat de Jouwer al 4 verloren. En dat betekent dat de Jouwer eerst om de tonnen komt. En dat Langwaar als tweede komt. En dan komt de Snits er dicht achteraan te geren met Walsijn. En dat ben dan de man die het shellitten. Dat ze voor in jaren op Sandij. Want ze zullen dat vanmiddag ik handhaven hier. Daar komt Jenne Wout om de tonnen. Ja, allerlei en ik ken het skip net goed sturen. Komt dan in de slag met Ljouwert. Zijn rijtselkoor krijgt net. Maar dan weet je ten meeste dat je alles opneert die en hij wie favoriet voor dit kampioenschap. Maar hij zal het, omdat er achterin Rijker van der Moon zilver dat net helje. En ik de Ljouwers die sjog een beetje om hen heen. Van ja, wij moeten nog een soort leren. En wij willen dat graag waan in dat achterste eind. Nou, komt de man nog aan, maar die sjoggen naar voren. En naar voren zoals ze bijvoorbeeld Walsijn. Die het verschrikkelijk goed doet. Al van oude Ronnemanje. Je lezen ze nog van Snits. Komen ze aan ze misschien een eindje achter. En Grauw die moet maar strijden om naar voren te komen. Maar dat slag het net al hier. Zitten de akkermers achterin. Ik meer van dit hier verwachten. Maar hingen het ik vast dreig op deze dagen, Joert. Daar in de Lemmer. De wegen wien haar wat te heug. Maar dat wien ze net voor deze man. De oeraltus van de Jouwer. Dat wie echt de gangmaker van de moon op het wetter. En die man ben innig tevreden. Want die weten dat ze het helje zullen het kampioenschap waarschijnlijk. Mij nog 12 wedstrijden te gaan. Maar deze eerste plak ga je dan maar weer. En een zesde plak is voorlopig haar minste. En dat betekent een extra oerwinningje. Dit oerwinningje dat telt echt mij. En daar ben ze bijzonder mee innaam. De Jousters die maar eigenlijk een liedse reefje zetten hier. Maar dan juichend oer de finish gaan. Want dit had ze dan toch maar bereikt. Dit eerste plakje is voor haar. Nou, daarachter een geweldige twerren nog even voor Langwaar had je dat zorgen. Maar die komen weer Oerijn en die komen als tweede oer de streek zit. Snits achter op een derde plakje. En dan komt Walsijn als vierde en Grauw als vijfde. Dat zijn de eerste 4 van de zielerij in de Lemmer van de Moon.